Hey, oh. Persvrijheid in Nederland. We zijn geen pers. Wat zijn we dan? De echte pers is gisteren geweest. Trouwens. En wie waren dat? En zo, jullie zijn gewoon trolls met een microfoontje. Ga gewoon even weg. Nieuws. Occupy Ur heeft de hal van een van de gebouwen van de Erasmus Universiteit geblokkeerd. Waarom? Voor het klimaat, voor klimaatbewuste lessen en voor alleen maar vegetarisch eten hier op de universiteit. Nou, even kijken of ze daar ons over te woorden staan. Denk het niet, maar misschien wel. Goedemiddag, wat zijn we aan het doen? Oh, het is ineens stil hier. Een bijzonder goedemiddag. Hoe gaat het met jullie? Nee, is geen... Oh, wat zijn we... Wat is er aan de hand? Academische vrijheid is er niet meer, maar persvrijheid ook niet meer. Nee. Wat? Kunnen we mij niet aanraken? Oh. U. Nou, we mogen volgens mij nog wel blijven hier zo. Wat gaan ze nou doen? Hallo. Siamo tutti antifascisti. Maar dat heeft toch niks met klimaat te maken? Die zegt ook tegen jou, hè? Ja, dag. Wat zijn we aan het doen? We zijn hier al 24 uur aan het bezetten. Waarom? We hebben de Erasmus Universiteit, die heeft best wel sterke verbintenis met de fossiele industrie. En wij zeggen daarvan, nou, wij zijn hier studenten, wij hebben heel veel lectures over bijvoorbeeld hoe het klimaat beter moet en hoe de toekomst beter moet. Maar het is toch eigenlijk heel raar dat de universiteit zelf daar niet aan meedoet. Ik vraag me dan af, waarom gaan ze niet gewoon in de universiteitsraad zitten en proberen op die manier, op een democratische manier, dit te veranderen? Of richt een partij op en ga hier invloed uitoefenen? Maar het is zo ondemocratisch om gewoon iets te bezetten. Je verstoort het hele proces, terwijl misschien 99% van de mensen, van de studenten, gewoon les wil hebben. Maar de universiteit die heeft al de klimaatnoodtoestand aangekondigd. Ja, nadat wij hier één keer zijn geweest. Waarom gaan we nu dan niet weg? Nou, omdat het aankondigen is één ding. En daadwerkelijk stappen zetten is een tweede. En dat hebben we nog niet gezien. Ben je niet een beetje aan het zeuren? Ja, dat zeggen mensen wel vaker. Maar dat soms moet... Doe niks op uit. Soms moet je wat harder zeuren. Zonder zeuren had ik geen stemrecht gehad. Hey, oh. Nee, persvrijheid in Nederland. We zijn geen pers. Wat zijn we dan? De echte pers is gisteren geweest. Trouwens. En wie waren dat? En zo, jullie zijn gewoon trolls met een microfoontje. Ga gewoon even weg. Ja, dat ziet er wel lekker uit, hè? Zijn er geen plakjes zand tussen? Ja, je hebt geen dikke wollen trui aan. Wij zijn niet bereid om met jullie te praten. Waarom niet? Gewoon niet. Heeft dat iets te maken met de vrijheid van de pers in Nederland? Nee, we hebben er geen zin in. Maar goed, op deze manier gaat niemand begrip voor jullie krijgen. Dat snap je zelf ook, toch? We hebben er geen zin in. Meneer de bivak, wanneer gaat er met stenen gegooid worden? En waarom heb je zo'n bivakmuts op dan? Mag ik dat ook niet weten? Joehoe! Ga je zo meteen met stenen gooien, molotov cocktails? Gezichtsbedekkende kleding op een universiteit. Dat kan, dat mag tegenwoordig op de Erasmus Universiteit. Links zegt altijd het patent op fatsoen te hebben. Dus alles wat zij doen, dat is integer en goed. Dus dan schuw je ook geen enkel middel en dan mag je alles doen. Wetenschap die mag zeggen wat ze wil, maar ze moet ook gepeer-reviewed worden. Maar de universiteit niet? Jawel. Waarom moet iedereen dan duurzaam onderwijs door de neus gedrukt krijgen? Waarom moet dat? Wij zijn hier om te zeggen, wij willen dat heel graag. En als er genoeg mensen meedoen en die zeggen dat ook, dan is dat waarschijnlijk wat er gaat gebeuren. Verberg je gezicht een beetje, waar komt dat door? Je mag me niet filmen. Oké, en ga je dan met stenen gooien zo meteen? Wat ga je doen? Ja, molotov cocktails, geen idee, joh. Dat is het meest effectief. Ga weg, man. Waarom willen jullie niet met ons praten dan? De academische vrijheid, die moet weg en dan de persvrijheid straks ook. Het wordt wel een heel gezellig Nederland, volgens mij. Zijn jullie tegen persvrijheid? Je mag me niet filmen. Dat idee krijg je een beetje. Je mag me niet filmen. Persvrijheid of academische vrijheid? Je mag me niet filmen. Welke van de twee? Is een dilemma. Je mag me niet filmen. Het is wel een leuk dilemma, even eerlijk. Je mag me niet filmen. Moet je lang over nadenken? Je mag me niet filmen. Hallo, de woordvoerster. Klopt dat? Hallo, ben je Tom. Aan het filmen? Nee, nog niet. Ah, jawel. Goed, hoe staat het ervoor? Wat gaan we doen? Wat is het ergste wat er kan gaan gebeuren? We gaan stoppen. Ja? We gaan echt stoppen. We hebben jullie alles gegeven, nu is het gewoon wel. Ja, maar ze willen ons niks vertellen. Niemand. Kom, we moeten gaan. Zullen we dan samen? Dan ga ik weg. Ja? Even handjes omhoog.
Ja, 19. Is dat te jong? Je bent nog jonger dan mijn zoon. Is dat te jong? Nee hoor. Nu je toch aan het einde van deze video bent gekomen, kan je hier net zo goed even subscriben op ons YouTube kanaal. Wijs naar Button. Oh ja, en check ook even onze webseries op het YouTube kanaal van NPO 3. Ook wijzen. Heres, Next Gen Voetbalmakelaars en nog veel meer. Klik, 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 klik.